Sneutioen spelen de Flyers de eerste wedstrijd in Tilburg in de beste van zo'n serie om de landstitel. En van begin af aan een duel met een soort strijd en stevige duels. Het scoren wil dikwijls dreig. En daarom werd na de eerste periode 0-0. Maar in de tweede periode komt Tilburg op voorsprong. Doelpunt is van Nick de Ruiter. Bij Tilburg liet het keeper Ian Meijerdres haast net te passeren. Maar de Flyers scoren toch. Maar omdat de goal van het plakscoot wordt terug Willemsen, wordt de goal aankat. De tweede periode krijgen de Flyers dan leen naar werkje. Het is Josh Prudent die het prachtig rekken zit op assist van Marcel Kars. Subtiel verdwijnt de puck in de kruising. Dan lieken ze staan, maar die vreugde wordt het net lang. Maar het is Peter van Biezen die Tilburg toch de voorsprong weer opnieuw bezorgt. En wat de Flyers ik beziekje in die laatste minuten. De keeper gaat van het ijs. De liekmaker zit er net in. En dus gaat de eerste oorwinning naar Tilburg. En moeten de Flyers jong in Tilburg beziekje te staan waar in Liekweg te lopen. Ja, maar dat is play-offs. Dus het is helaas, maar morgen moeten we er weer staan. Het is een best of 7, dus alles kan nog gebeuren. Alles staat er eigenlijk nog open. Ja, dit is 1 wedstrijd. De volgende nog 6 als het goed is.